theater en er komen 2 Feyenoord-spelers. We weten nog niet wie, verrassing. Alle Feyenoord Street League clubs zijn nu hier. We hebben een workshop gekregen voor inspiratie en motivatie. En heb je nog wat geleerd van vandaag? Ja, gewoon altijd jezelf blijven, volg je dromen en ja, gaan we zien wat je gaat bereiken. Jongelui vandaag aangesproken over het feit dat je ook uit dezelfde wijk komt. Hè? En niet alleen dat, maar dat iedereen die een droom heeft, dat kan verwezenlijken door te luisteren en hard te werken.